Als u tekens in Excel wilt gebruiken die niet op het standaard toetsenbord van de computer staan, klikt u op de tab Invoegen in het lint en klikt u vervolgens op de knop Symbool. Verder klikt u op meer symbolen. Er opent zich een dialoogvenster, namelijk het dialoogvenster Symbool, met 2 tabbladen, symbolen en speciale tekens. Je hebt dan toegang tot de tekensets van alle geïnstalleerde lettertypen op de computer. Op het tabblad Symbool selecteer u het lettertype in de vervolgkeuzelijst lettertype. Kies nu voor Arial Black. Alle tekens in Arial Black openen zich nu. Zijn zichtbaar. U kunt naar specifieke deel van de tekenset overschakelen vanuit de vervolgkeuzelijst deelverzameling. We gaan nu van basis Latijn naar wiskundige symbolen. Klikken op de vierkantswortel. Het vak tekencode geeft de code van het geselecteerde teken weer. In geval van de vierkantswortel is dat dus nu 221A. Ook tijdens het bladeren door de lijst met beschikbare tekens ziet u in deze lijst in welk deel van de tekenset u zich bevindt. Hier bevindt series, letterachtige symbolen, wiskundige symbolen, technisch divers, kadertekeningen. U kunt het teken ook selecteren in het weergavegebied door een tekencode in te voeren. Bij tekencode, we willen terug naar de vierkantswortel, dus tikken we 221A in. En we zijn terug bij de vierkantswortel. In de vervolgkeuzelijst van kunt u decimale of hexadecimale ASCII tekencodes of Unicode selecteren. Als u Unicode kiest, hebt u toegang tot een aantal aanvullende tekensubgroepen in de vervolgkeuzelijst deelverzameling. Het tabblad Speciale tekens van het dialoogvenster Symbool biedt toegang tot een aantal algemeen gebruikte tekens, zoals het EM-streepje, het vast afbreekstreepje, copyright en het weglatingsteken. Als we nu een symbool willen invoeren, dan dubbelklikken we het gewoon en het wordt automatisch in het document geïmporteerd. Of u selecteert een symbool en klikt op invoegen. Daarna klikt u op sluiten. Zoals u ziet zijn alle 3 de symbolen ingevoerd. Zo voer je dus symbolen in Microsoft Word.